Welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig. En vandaag gaan we het niet echt hebben over een passie, maar we gaan het hebben over een goed doel. En dat ga ik doen met twee studenten van de Hogeschool Zeeland. En dat zijn... Ik ben Xemra Sil. Ik ben 19 jaar oud. Ik woon in Groede en ik volg momenteel de opleiding communicatie. Ik ben Elena van der Vleuten. Ik volg momenteel de commerciële economieopleiding in Vlissingen. En ik ben 21 jaar en kom uit Axel. Juist, ik zei het al, twee studenten van de Hogeschool Zeeland. Normaal gezien hebben we het altijd over een passie. Vandaag gaan we het hebben over het goede doel. Maar toch ben ik wel eens benieuwd, wat is jouw passie? Ik denk wel turnen en dansen. Dat zijn wel dingen die ik heel graag doe en die ik ook echt heel erg leuk vind om echt mijn hoofd leeg te maken en gewoon eventjes in een andere wereld te zijn eigenlijk. Ja, is dat nodig met al dat studeren? Soms wel, soms wel. En om gewoon eventjes compleet wat anders te doen, dan ben ik echt kan ik gewoon eventjes mijn hoofd leegmaken. Dat is wel echt heel erg fijn. Ja, en wat is jouw passie? Nou, ik zit graag op het water in mijn vrije tijd en ik hou wel van een drankje met vriendinnen. Oké, op het water ga je dan ook met de boot naar de overkant? Ja, onze boot ligt aan de overkant, dus... Ja, maar ik bedoel eigenlijk, ga je met de boot naar school of ga je toch onder water? Ik ga onder water, ja. Lekker door de tolpoortjes. Ja, dus, heerlijk is dat. Ja, ik zei het al, twee studenten van de Hogeschool Zeeland. En jullie hebben een opdracht meegekregen, want jullie moeten iets organiseren voor het goede doel. Dat gaan jullie ook doen, daar zijn jullie ook heel erg druk mee. En jullie hebben daarvoor ook een logo ontworpen. En daar gaan we eerst eens naar kijken, naar dat logo. En op dat logo zie ik staan Gala voor Genezing. En ik zie daar, ja, wat zie ik daar eigenlijk? Ja, hier zijn we het logo dus ontworpen. Maar het is een gala voor genezing omdat we natuurlijk geld willen ophalen voor het goede doel. En ja, we halen geld op voor een genezingsmiddel naar kanker. Ja, jij kan wel iets meer vertellen over het logo. Ja, we hebben natuurlijk, je ziet natuurlijk de golfjes, zeg maar, omdat het natuurlijk het goede doel Swim to Fight Cancer heet. En ja, om dan toch het water terug te halen, hebben we ervoor gekozen om dan inderdaad van die golfjes te gebruiken. En dan om dan de tekst op deze manier ook, dat het matcht met hoe we voor de rest ook onze socials wilden inrichten, hebben we dan gekozen voor ook deze lettertype. Ja, Gala voor Genezing. Als ik dat een beetje uit elkaar haal, denk ik, nou, Gala, denk ik aan feest, aan glitter, glamour. En ja, genezing, denk ik, heeft dan inderdaad te maken met ziekte. En hoe gaan we dat bestrijden? Nou ja, je zei het al, het heeft te maken met kanker. Kun je daar iets meer over vertellen? Waarom hebben jullie gekozen voor Gala voor Genezing? Ik denk dat iedereen wel iemand kent die de ziekte mee heeft gemaakt of iemand verloren is aan de ziekte, zeg maar. Dus daarom trokken wij heel erg naar dit doel toe. En ja, het is al zo beladen, dus ja, waarom zou je het nog beladener maken terwijl je het ook met een drankje en een hapje kan doen, zeg maar. Dus daarom hebben wij gekozen voor Gala voor Genezing. Ja, je doet het met een gala. Betekent dat ook dat de mannen in pak moeten komen en de dames in een jurk? Of zeg je, nou ja, zo moet je het nou niet zo strak zien. Je komt zoals je wilt komen. Want ja, er zullen toch mensen zijn die zeggen van, goh, misschien wil ik wel eens langskomen. Ja, het is niet dat we echt gekozen hebben om echt een dresscode te houden of zo. Je doet eigenlijk gewoon, er wordt eigenlijk gewoon gevraagd om aan te doen wat je ook aan zou doen als je met je gezin of met een groepje uit eten zou gaan. En gewoon eigenlijk waar jij je goed in voelt. Ja, we gaan straks het hebben over het programma. Want jullie zitten hier nu met z'n tweeën aan tafel. Jij bent volgens mij een beetje de drijvende kracht achter het project. In ieder geval, dat gevoel heb ik. Ja, en jij zit bij mij aan tafel, ja toch, ik mag het toch eigenlijk wel zeggen, zo last minute. Erbij geschoven, anders zat ze zo alleen. Maar jullie zijn niet met z'n tweeën die het organiseren. En jullie stellen de anderen ook voor. Hier zien we jullie groep. Elena, kun je daar eens iets meer over vertellen? Over de mensen die we hier zien? Ja, onze groep bestaat uit 7 studenten. Waarvan 2 communicatiestudenten en 6 commerciële economiestudenten. Waar eigenlijk bijna iedereen van Zeeuws-Vlaanderen afkomt, behalve Jens. Hij komt uit Goes, die kant van Goes.
in ieder geval. En de rest komt vooral uit Terneuzen. En Rianne en Xem komen uit Breskes en Groene. Juist, ja, want normaal gezien zou Wouter aanschuiven. Ja. Maar ja, we hebben Xem die dus last minute erbij kwam. Nou ja, goed, als je het team ziet, wat is de rolverdeling? Nou ja, Xem en Rianne houden zich vooral bezig met de communicatie, de socials, hoe presenteren we iets, zeg maar. En de commerciële economiestudenten houden zich vooral bezig met hoe brengen we het naar mensen over, hoe werven we sponsors, maar hoe werven we ook mensen. Dus dat wel genoeg mensen op het evenement zelf komen natuurlijk. En hoe halen we zoveel mogelijk geld op voor het doel. Dus ja, dat is eigenlijk de rolverdeling. En ik denk dat iedereen elkaar ook wel helpt en we allemaal streven naar zoveel mogelijk mensen en een geslaagde avond. Ja, want er komt heel veel bij kijken. De social media is daarbij heel belangrijk. Ja, hoe begin je eigenlijk zo'n project? Ja, voor de voor de socials zijn we natuurlijk begonnen met eerst gewoon te kijken wat we nou allemaal wilden plaatsen. We hebben daar ook echt een contentkalender van gemaakt. Deze opdracht hebben we ook gehad vanuit school, dus dat werden we ook gewoon goed in beleid begeleid. Is het woord? Sorry. En dan zijn we daar eigenlijk mee begonnen met gewoon ons voor te stellen en daarna steeds meer en meer informatie te geven over het event. En ja, ook gewoon een beetje, we willen ook meer sneak peeks gaan geven over wat we allemaal gaan doen en wat er allemaal gaat komen. En zo een beetje de mensen zoveel mogelijk betrekken bij het event, zodat ze ook interesse krijgen om te komen. Ja, want het is de bedoeling dat de mensen komen. Daarvoor heb je ook een heel programma samengesteld. Welke mensen verwacht je op zo'n avond? Ja, iedereen is welkom natuurlijk, laten we dat voorop stellen. Maar wij richten ons momenteel heel erg op de volwassenen. Vooral omdat we iets meer te besteden hebben natuurlijk. Maar iedereen is welkom. Ja. Als je tijd hebt en zin en je wilt iets bijdragen aan het goede doel, kom zeker langs. Ja, en wanneer is het project geslaagd voor school? Want uiteindelijk is het een schoolopdracht. Ja, wij worden niet beoordeeld op het evenement zelf. Wij worden beoordeeld op de opdrachten die we langs het evenement doen. Dus bijvoorbeeld de sociale media posten en de verhalen die we overbrengen. Tot het draaiboek, daar worden we ook op beoordeeld. Dus wij worden om heel veel beoordeeld, maar niet op het evenement zelf. Ja, en je wordt dus ook beoordeeld omdat je op televisie komt. Ja, ook. Ja. Nou, dan denk ik dat je eigenlijk al een voldoende moet krijgen, toch? En laten we het hopen. Nou, vind ik wel. Ja, ik zei het al, dat is een heel programma, dat Gala voor Genezing. Dat staat ook op jullie Facebookpagina. Ik wil overigens sowieso zeggen dat iedereen jullie Facebookpagina moet bekijken. Om te kijken van, wat wordt er georganiseerd, wanneer wordt het georganiseerd en alles daaromheen. Nou, wat die Facebookpagina is, dat zullen we vernoemen. Maar we zien nu het programma. We komen terug op die Gala voor Genezing. Het is op 18 juni, dus dat is eigenlijk al op korte termijn. We zien het goede doel. Elena, kun je daar eens iets over vertellen, over dat goede doel? Waarom heb je gekozen voor dit doel? Nou, Swim to Fight Cancer is eigenlijk een heel groot doel in heel Nederland. En in elke provincie houden ze een eigenlijk evenement. Het is een zwemevenement, dus mensen kunnen zich aanmelden en hun gaan een afstand zwemmen. En voor het zwemmen vragen ze dan, proberen ze het geld op te halen. En het geld wat opgehaald wordt, gaat naar een onderzoek voor een genezingsmiddel. Omdat het kijk, wij halen geld op, maar we willen ook het doel meer in de spotlight zetten. Dus we willen ook meer zwemmers bijvoorbeeld krijgen, maar we willen ook dat het doel bekender wordt in Zeeland. Want het is nog heel onbekend bij mensen in Zeeuws-Vlaanderen, maar ook bij Walcheren. Dus we hopen toch echt wel op de kaart te zetten. Ja, die avond, we zagen net het programma. Het is eten, het is drinken, maar het is ook vooral gezellig bij elkaar zijn en te hopen dat er voldoende geld wordt opgehaald. Wat kunnen de mensen echt precies verwachten? Want ze zien nu het programma en denken, oké, ziet het er leuk uit, maar is het echt iets voor mij?
Nou, we gaan, bij de binnenkomst gaan we natuurlijk gewoon... We beginnen sowieso met live muziek. We hebben DJ's, we hebben verschillende zangers. Ja, want we zien dus nu, als we... ik ga je even onderbreken, maar we zien hier onder andere een DJ die deze avond aanwezig is. Ik ken hem persoonlijk niet, maar misschien dat je daar iets over kan vertellen. Ik ken hem persoonlijk ook niet, maar ik denk dat Elena wel wat weet. Hij staat eigenlijk best wel veel feesten al en hij draait heel leuk. Hij voelt ook echt aan van nou, wat is hier gepast. En hij zorgt er eigenlijk voor dat iedereen op de dansvloer komt en gewoon geniet. En dat je gewoon echt met een leuk en fijn gevoel naar huis gaat. En dat proberen we ook te behalen natuurlijk. Dus ik denk dat hij niet te missen is op deze avond. En natuurlijk niet alleen hij, maar ook de zangers die komen, de zangeressen, de andere DJ's. Oké, ja, de zangers, zangeressen. Ja. Het zijn er waarschijnlijk een heleboel. Ja. Maar om toch een paar namen te noemen. Ja. We hebben een zangeres die komt zingen. Dat is Kato. Kato Lorijn heet ze. Komt hier ook uit Oostburg. We hebben DJ Leon die nog komt. We hebben zanger Jaco. Dat is eigenlijk kortom een hele leuke line-up eigenlijk. Ja, het is niet alleen maar muziek. Het is wel gezellig natuurlijk, maar er wordt ook een hapje gegeten. Ja, en niet zomaar gegeten. Toch? Nee, het evenement wordt gehouden in een Aziatisch restaurant in Axel. En hun verzorgen het eten. En het drankje hoort er natuurlijk ook bij. En ik kan wel vrij zeker zeggen dat het een geslaagd diner gaat worden. Ja, dat diner geslaagd is, dat geloof ik ook wel. Maar wanneer is de avond geslaagd? Voor jullie als groep? Ja, we hopen natuurlijk geld op te halen. Daar gaan we niet omheen draaien natuurlijk. Want we willen natuurlijk zoveel mogelijk naar het goede doel kunnen geven. Maar wat wij ook wel belangrijk vinden is dat mensen met een fijne avond hebben gehad, het echt leuk vinden. En als er een volgende editie komt, dat zij ook staan te springen voor die volgende editie. Ja, want dat vroeg ik me eigenlijk af, Xem, dit is nou een schoolopdracht. Jullie organiseren dit. Het is klaar. Jullie hebben er voldoende, kan bijna niet anders. Daar mogen we van uitgaan. Volgend jaar hoeven jullie dat dan niet meer voor school te doen. Zou je het dan weer organiseren? Nou, ik vind het eigenlijk heel erg leuk om te doen. Dus als er genoeg animo voor is, dan zie ik het zeker zitten om het nog een keertje te doen eigenlijk. Ik weet niet hoe jij daarover denkt. Ja, ik moet zeggen, het is mij erg meegevallen. Ik had het heel stressvol verwacht. Maar het is eigenlijk heel leuk om te doen. En je staat eigenlijk elke dag op en je denkt van nou, dit lijstje ga ik afwerken. En als je gaat slapen, dan ben je gewoon heel blij dat het allemaal is afgewerkt. En je kijkt gewoon echt naar de dag uit. Dus voor mij kan het niet snel genoeg komen. Ja, ik zei het al, 18 juni, dus dat is op 2 weken. Wat moet er eigenlijk nog geregeld worden in die 2 weken? Ja, eigenlijk is alles zo goed als geregeld. Dus het is nu vooral mensen werven. Ze hopen dat de mensen naar ons toe willen komen en een kijkje willen komen nemen. Ja, dus je gaat ook de straat op? Ja. Om mensen te werven. Mensen kunnen ook jullie Facebookpagina bekijken, jullie website bekijken. Ja, ik ben gewoon heel erg benieuwd hoeveel geld jullie gaan ophalen natuurlijk. Jullie hebben ook een filmpje. En we gaan naar dat filmpje kijken. Kun je eens iets vertellen over dat filmpje? Zeker. Het filmpje wat zo meteen geshowd wordt, is eigenlijk een aftermovie van vorig jaar. Waarop het zwemevenement te zien is waar wij het geld voor ophalen. Dus het doel. Ik hoop dat iedereen daardoor ook een beetje een feeling krijgt bij dit doel. En gelijk weet waarom we het hebben gekozen en waarom het zo aangrijpt. Ja, nog even voordat we naar dat filmpje gaan kijken, toch nog een aantal details. Het is op 18 juni. Ja. In Axel. Hoe laat begint het? Het begint om 6 uur. Om 6 uur. En hoe laat gaat de muziek uit? En zijn we uitgegeten en uitgedronken? Ja, rond 10:00, maar dat steekt ook niet heel nauw. Als mensen nog heel lekker zitten, dan kan dat ook nog best een half uurtje doorgaan, zeg maar. Oké. Ja, ik zou zeggen, we gaan naar het filmpje kijken. En het is misschien ook wel leuk, voordat we naar dat filmpje gaan kijken, dat jullie uiteindelijk toch niet hier met z'n tweeën zijn. We gaan eerst naar het filmpje kijken.
Ja, we zagen een mooi bedrag op dit filmpje. Haalbaar? We hopen het, we hopen het. Ja, zoals ik al zei, jullie zijn niet alleen. Er staan hier nog 3 studenten achter ons. Sam, wie staan er nog achter ons? Nou, we hebben nog Vero's. In het midden hebben we Rihanna en Jelle. Juist. Ik wil jullie bedanken. Ik wil jullie vooral heel veel succes wensen. En het zou mooi zijn als het een mooi bedrag mag worden. En we gaan nog even een oproep doen. Bedankt voor het kijken naar een nieuwe aflevering van Scheldermondig. En ik wil iedereen oproepen. 18 juni in Axel voor een goed doel. En ze hopen natuurlijk een mooi bedrag op te halen. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.